B2C-bedrijven zijn over het algemeen veel meer bezig met AVG of GDPR zoals dat internationaal heet. Ze zijn bezig natuurlijk met het onderhouden van de klantrelatie. Tot nu toe zijn ze altijd heel actief geweest om zonder toestemming van de klant gegevens vast te leggen. En tegenwoordig moeten ze daar veel meer moeite voor doen. En vanuit hun reputatie, maar ook vanuit de relatie die ze willen opbouwen met de klant, zijn ze daar veel en veel meer mee bezig. Ja, hoe staat Nederland ervoor ten opzichte van de rest van Europa? Wij hebben in de afgelopen maanden een onderzoek gedaan, een praktijkonderzoek naar allemaal sites die consumentenservices aanbieden. En we hebben dat gedaan bij bijna 90 bedrijven in verschillende Europese landen. En we zien eigenlijk door de bank genomen dat iedereen nog enorm achterblijft ten opzichte van de norm met de implementatie van AVG of GDPR zoals het dan internationaal heet. En wat we ook gezien hebben is dat Nederland het ietsje beter doet dan de rest. En wij denken toch dat daar het pragmatisme wat in Nederland natuurlijk altijd speelt, de oorzaak van is. Maar ook de privacybewustzijn wat we in Nederland al jaren meer hebben dan heel veel andere landen, dat speelt daar denk ik ook een belangrijke rol in. Wie int de boetes, de AVG-boetes en waarom? Nou, ik denk dat het primair AVG en GDPR, dat het in de essentie niet een boetesysteem moet zijn, maar dat het een systeem is waarbij we nou eindelijk een keer de rollen omdraaien en waarbij de consument en de belangen van de consument in acht worden genomen. Maar ook dat consumenten verleid worden om gegevens te delen en daarmee een vertrouwensrelatie opbouwen. Dus ik denk primair dat het niet een boetegestuurde regelgeving zou moeten zijn. Alleen een regelgeving invoeren zonder boetes, dat is natuurlijk ook niet, dat werkt ook niet. Dus de boetes zijn significant, die dreigen tot 4% van de wereldwijde omzet. Dus ja, dat is wel de moeite waard. Of ze uiteindelijk en in welke mate ze geïnd gaan worden, dat zal de praktijk uitwijzen.